We spelen sound effects, dus we hebben 2 vrijwilligers uit het publiek nodig. Wil jij de sound effects doen? Jawel, is leuk, leuk. Je moet de sound effects doen. Doe verder niks doen. Gewoon sound effects. Hoe heet je? Niels, leuk dat je bent. Met wie hebben we het genoegen? Ik heb Niels meegenomen. Niels en Thomas, wie heb jij bij je? Tessa. Niels en Tessa. Hartstikke fijn dat jullie er zijn. Voor deze scène zoeken we ook nog een beroep waarbij je in tweetallen moet werken. Schoffelen, als in... Speciaal voor Ryan. Ja, in de plantsoendienst. Speciaal voor Ryan. Jullie zijn makkers in de plantsoendienst. En nou is het zo dat jullie 2 deze scène van geluid gaan voorzien. Ja. Dus maak maar even een beweging, Ryan. Ja, ik sla hem. Ja. Mis! Oh. Nog iets, laten we nog een keer proberen. Het gaat sneller dan geluid. Ja. Oh, ja, precies. Tessa, jij maakt de geluiden die bij Thomas' bewegingen horen. En Niels, jij maakt de geluiden die bij Ryans bewegingen horen. Ja? Ja? Dus jullie werken in de plantsoenendienst. Succes! Hey, Harry. Harry, kan je me leren schoffelen? Ik sta net even mijn elektrische tandenborstel leeg te schudden. Dat is heel goed. Dat is heel goed. Zo. Ik wil een stukje van die boom afzagen, maar ik heb hier een zaag. Ik doe hem even aan. Een klein model. Deze is te klein. Ik pak een grotere zaag, Die Harry. grote. Deze deed heel kort. Zag je dat? Heel kort. Ik pak even de grootste zaag die ik heb. Ja, dit is hem hoor. Dit is hem. Ja, dit is het. Ja. Pak even een ladder, dan kun je erbij. Dat is goed. Sorry, meneer. Sorry. Hey, die ladder wil helemaal niet. Ik greep even mis. Ja, precies. Sorry. Het is een rubberladder. Ja. Voor de veiligheid. Oké. Wacht, klap me even uit. Oké, dan klim ik... Dan klim ik er even in. Ja? Ja. Ja, dat is goed, Rubber, dat hoor je. Ja. Oké, dan moet deze tak moest eraf, hè? Ja. Deze tak, ja? Ja. Oké, ik ga hem er even afzagen. Dat is een dikke tak, hoor je dat? Dikke tak. Hij is er nog niet af. Ik zag de boom doormidden. Die zag ik doormidden. Wacht. Pas op, de hele boom die gaat. Oh, shit! Nou, dat viel nog mee. Viel mee. Hey, even iets heel anders, hè? Ja. Ik wil je iets laten zien. Ik heb vanavond toch een date met mijn vriendin. Ik heb iets voor haar gekocht. Ding! Een mobiel. Een mobiel heb je gekocht. Ja? Ja. Ik ga vragen of ik gewoon met rust gelaten mag worden. Dus ik geef haar dan die mobiel. Oké, Dat is een dat is nummer goed. wat ik niet ken. Hey, we moeten trouwens... Ik ga even de plantjes water geven. Oh, ja. Pak even water in die gieter. Ja, Pak even ja. de gieter. mijn gieter. Het is mijn gieter. De gieter en de ladder zijn van hetzelfde merk. Ja. Ik heb de gieter. Ik heb de kraan open. Alles is van rubber, hè? Ja. Voor de veiligheid. Hij zit voor de vol. veiligheid. Ik geef deze even water. Hey, maar ik heb wel inmiddels honger gekregen van het harde werk. Even mijn kist open. Ja. Ik heb net... Ik heb hem net geolied. Hey, lach me niet uit. Lach me niet uit om mijn kist. Zo. Waarom zeg je jouw kist ja? Ja, Oh, zo grappig. dat is het merk. Hey, ik haal vast het brood uit de aluminiumfolie. Oh, shit. Heel voorzichtig. Niemand die iets hoort. Heel stil, aluminiumfolie. Ik heb het keurig gevouwen. Ik ga even deze plank moet ik nog even timmeren. Even kijken. Goeie hamer. Dimmer, hè? Ja, Oké. kijken. Ja, ik begin vast aan mijn brood. Als ik het niet zou zien, zou ik denken dat je niet had. Ik ben heel netjes opgevoed. Deze hamer, die...
Deze hamer gebruiken ze ook in de dancemuziek, hoor. Dat is een goede hamer. Kijk maar dat ook lukt.